Dat is goed, dankjewel. Precies een week geleden postte Sunita een oproep op Facebook dat maar liefst 416 keer gedeeld werd. Werken in de horeca, dat is haar droom. Maar doordat ze in een rolstoel zit, zijn veel werkgevers huiverig. Ik denk altijd in mogelijkheden. Van als ze links niet gaat omdat ze veel wielen onder zich hebben, dan kan ze wel rechts of via een andere weg gaan. Dan kan ze dat toch wel. En daar heeft ze gelijk in, want haar oproep had succes. Meerdere bedrijven benaderden Sunita, maar haar keus viel op Toverland. Maandag had ze haar sollicitatie en vandaag mocht ze proefdraaien in het restaurant van het pretpark. Het was absoluut niet onze intentie om uitsluitend contact met Sunita op te zoeken omdat haar Facebookbericht zo vaak gedeeld is. Nee, het is echt oprecht omdat wij gewoon op zoek zijn naar veel medewerkers binnen Toverland en graag en ook bij mensen met een beperking gewoon volop kansen zien. Het is niet moeilijk om iemand met een beperking aan te nemen, maar het zorgt natuurlijk wel voor uitdagingen. Dingen die wij anders moeten gaan doen dan we voorheen deden. Voor Sunita is het een droom die uitkomt. Van elk weekend op stap en dan zie ik die mensen achter de barren en dan denk ik, oh, dit is zo leuk. Nou ervaar ik het zelf ook. Ben je bang voor reacties van lui? Ja, ik denk het wel. Ik denk dat er wel ook wel wat negatieve reacties komen. Maar ja, daar sta ik wel bovenin. Vandaag draait ze proef als gastvrouw, heet ze gasten welkom en neemt ze bestellingen op. Ja, hun hebben borrelplank deluxe en natjes deluxe. Het zal voor Sunita natuurlijk niet mogelijk zijn om alles te doen binnen Toverland. Maar zij denkt in kansen en dat doen wij ook. Dus wij gaan gewoon vandaag eens kijken van wat kan er wel allemaal. En op basis daarvan hopelijk een plan maken voor de komende tijd. Naast dat Sunita graag wil werken, hoopt ze ook een voorbeeld te zijn voor mensen met een lichamelijke beperking. Ja, ik zeg zeker dat ze moeten doen. Als ze een droom hebben, dan moeten ze achteraan gaan. En dit is mijn droom.